cursus geleid. We pikken daar even één provincie uit. Het zijn natuurlijk de Provinciale Statenverkiezingen. We gaan kijken naar Drenthe. Daar speelt een onderwerp. Daar wordt een historisch hoge opkomst verwacht. Zou zomaar kunnen vanwege onrust over de wolf. De wolf is sinds 2015 terug in Nederland. De terugkeer van het roofdier roept verschillende reacties en emoties op. Het zorgt voor problemen, want hoe bescherm je je dieren tegen de wolf? Ja, mensen beginnen nu echt met rap tempo banger te worden. Maar er zijn ook voordelen, want zijn aanwezigheid zorgt voor een gezonde populatie van herten en wilde zwijnen. Met de Provinciale Statenverkiezingen staat in Drenthe ook de toekomst van de wolf op het spel. Partijen als PvdA, GroenLinks, SP en Volt zien ruimte voor de wolf in de provincie. Terwijl onder andere VVD, CDA en ChristenUnie de wolf het liefst zien verdwijnen. Wat betekent de verkiezingsuitslag voor de wolf? Ja, het speelt natuurlijk ook in meer provincies, niet alleen in Drenthe. Hoort de wolf thuis in Nederland, Fred? Wat jou betreft? Gewoon één antwoord. Nee, een wolf heb je niks te zoeken. Die moeten we zo snel mogelijk terugjagen waar die vandaan komt. Dus in naar Siberië. Daar heb je meer wolven, heb ik begrepen, in Rusland. Laat die daar lekker tussen lopen. Dus ze moeten afgeschoten worden? Uit de consequentie. Ik vind het ook niet zo slim dat die wolf is ook al gesignaleerd op kinderspeelplaatsen in het oosten van Nederland. Dit land is gewoon te klein voor dit beest. Ik gun de wolf alle goeds, maar wel in een plek waar hij de ruimte heeft. En niet op een plaats waar hij niet de ruimte heeft. Frans, wat denk jij? Ja, voor mij mag hij blijven. Ik vind het een heel mooi beest. En de natuur loopt zoals die loopt. Weet je, wie zijn wij om daar over te oordelen? Ja, Arjen. Ja, ik denk dat er ruimte genoeg is voor de wolf in Nederland. Alleen dat we daar als de BV Nederland op een praktische manier een oplossing moeten vinden, zodat iedereen daar tevreden mee is. En het lijkt mij dat wij als Nederland daar toch slim genoeg moeten zijn. Ja. Je kan zeggen, we gaan ze nu doodschieten. Maar de aanwas vanuit het oosten blijft groeien. Dus ze lopen vanuit Rusland, vanuit Oost-Europa deze kant op. Ik denk dat we daar gewoon aan moeten wennen en daar een praktische oplossing voor moeten vinden. Hoeveel zijn het er op dit moment? Dat weet ik eigenlijk niet precies uit mijn hoofd. Ik dacht dat er zo rond de 30 wolven zitten op dit moment. Dat hangt er ook een beetje vanaf hoeveel jongen iedere keer het jaar hebben overleefd. Ze blijven 1 tot 2 jaar bij de ouders, de jongen. En vooral dat eerste half jaar is nogal kwetsbaar. Dus ja, dat kan er wel een aantal wolven schelen. Het is wel grappig dat je Drenthe noemt. Want het is inderdaad een provincie waar dit onderwerp wel splijtend is. En heel interessant is om te kijken of de VVD de ruimte neemt om in Drenthe bijvoorbeeld over de rechterkant te gaan een college te gaan vormen. Dat is interessant. Het is überhaupt de vraag of de regeringspartijen elkaar de ruimte geven dat er andere soorten colleges worden gemaakt in de provincie dan er nu zitten. Dat is nog interessant. Maar blijft wel jammer. Het zou dus goed zijn dat we dan wel van die wolf af zijn. Blijft wel jammer dat eigenlijk dit onderwerp gekaapt wordt. Dat er heel veel angst gezaaid wordt en dan gaan mensen hierover stemmen. Maar de provincie gaat uiteindelijk niet over het lot van de wolf. Want dat heeft te maken met Europese regels. Die zijn Europees beschermd. Dus als de provincie zegt, wij willen het niet, ja, dan wil je is meer voor de bühne dan dat dat echt effectief is. Als dat beest op kinderspeelplaatsen loopt in Drenthe en Overijssel, dan is iedereen wel overtuigd in Nederland dat die wolf hier niks te zoeken. Ik wil dit punt heel eventjes parkeren. Weet ik niet of dat direct zo is. Arjen, we gaan zo deze maatregelen die dan de provincie wil nemen eventjes bespreken. Ik wil eerst nog heel even die emotie ook bij boeren opzoeken. Want Hart van Nederland sprak met schapenhouders in dit geval, Marjoke en Inse. Je hoeft mij niet meer te laten zien hoe een wolvenaanval eruit ziet. Schrikbarend. Niet om aan te zien. En wat een lijden. Vooral die schapen die dan nog leven, die de luchtpijp kapot hebben. Die moet je laten afmaken of half aangevreten. En dat ze nog rondwandelen en helemaal in shock zijn van de stress. Gisteren waren er 3 aanvallen hier in de buurt. Waarvan de 13 dode schapen en een gewonde erbij. Arjen, kun je je voorstellen hoe vervelend dat is? Voor deze... Oh, zeker. Dat kan ik me heel goed indenken. Is er dan wel een goede oplossing te bedenken? Die zijn er wel. Wij zijn alleen heel erg gewend geraakt aan een natuur zonder roofdieren. En daarom hebben we daar op geen enkele manier een systeem voor bedacht hoe we daarmee om kunnen gaan. En dan zitten we met de handen in het haar. Heb jij een idee? In andere dierlanden hebben ze daar... Je kan met ander soort honden werken, je kan met schrikdraad werken. Maar je zou bijvoorbeeld ook een drone met een geprogrammeerde bewegingscamera... Dat is een licht ding, dat kun je zo in het midden van je schapen zetten en als er een wolf gesignaleerd wordt, die kun je gewoon aan het patroon herkennen. Dan vliegt er een stroboscoop ronddraaiende drone omhoog en is de wolf ook weg. Dus kortom, het zijn maar losse ideeën, maar wij zijn toch slim genoeg
om daar wat voor te ontwikkelen. Als je de wolf in Nederland wil toestaan, dan zijn we daar denk ik slim genoeg voor. Maar je kan ook zeggen, we willen die wolf niet, we schieten hem af. Dat is ook een oplossing. Dat is een oplossing. Want dan komen er weer nieuwe. Dan moet je dat altijd blijven doen. Ja, nou ja, het is een beetje als een boom een tak wil hebben en je snoeit hem af, moet je die er ieder jaar opnieuw afvoeren. Nederland is gewoon een beetje klein voor dit dier. Wim, wat denk jij? Ik weet het niet. 60% is niet gebruikt als bewoner. Wat ik ervan vind. Sorry, hoor. Nou ja, als ik Fred hoor, maar als ik die schapenhouders hoor, dan ben ik helemaal ervoor, die wolf moet weg. Hoor ik Arjen, dan ben ik helemaal voor, die wolf moet blijven. Ja. Ga je de hele tijd heen en weer. Maar geen gedeputeerde worden in Drenthe, dat gaat het niet worden. Ik heb dat met steeds meer onderwerpen. Ja? Ja, als ik twee mensen hoor, denk ik, ja, allebei gelijk. En bij die verkiezingsdebat heb je dat ook gehad. Ja. Ah ja, wel goed punt. Ah, dat is ook wel een goed punt. Uiteindelijk, de laatste peilingen in Drenthe laten wel zien dat de kans groot is dat rechts groot wordt en midden ook. En die linkse partijen die zeggen, de wolf moet blijven, die worden waarschijnlijk een stuk kleiner. Ja, dat kan. Dat zullen we zien hoe dat gaat uitwerken. Maar dan is de politieke werkelijkheid is nog iets heel anders dan de uitspraken in verkiezingstijd. Dus we zullen zien wat eruit gaat komen. Ja, als ik een paar punten nog mag noemen. Want de VVD zegt, er moet bijvoorbeeld een schaderegeling komen. Er moet actief worden opgetreden. We moeten kijken naar Europese wetgeving. BBB zegt ook, we moeten in Europa pleiten voor een afschotbeleid. Dan is er toch wel iets wat de provincie zou kunnen doen, toch? Nou, Europa is groot. Ik ben benieuwd. Nogmaals, ik ben benieuwd. Hè. In verkiezingstijd kun je heel hard iets roepen. En of dat nou in de werkelijkheid... De dossiers waar het echt om gaat, bijvoorbeeld het stikstofdossier... dat is makkelijk, want dan heb je het alleen over de wolf... en hoef je daar niet over te hebben. Maar het stikstofdossier moet nu opgelost worden. Dus wat gaan ze daarmee doen? Nee, daar hoor ik ze niet over. Ja, daar gaat het ook heel veel over. Maar dit is een wezenlijk probleem in Drenthe, in ieder geval voor de veehouders. En wat de provincie inderdaad, waar ze wel over gaan, is natuurlijk... gaan we hekwerk vergoeden, ja of nee? Wat voor hekwerk, hoeveel krijg je er dan voor? Wat als je vee hebt, wat steeds verplaatst? Er zijn al verschillende clubs opgericht waar je ook vrijwilligers hebt... die boeren dan helpen met het iedere keer tijdelijk inrasten van die hekken. Dus er zijn allerlei initiatieven die opduiken om dat ook te gaan helpen. En dat is dus wel degelijk waar de provincie over gaat. Tuurlijk, maar dat is een praktische uitvoering. En het afschieten inderdaad, dat is iets waar Europa over gaat... en inderdaad waar sommige partijen voor pleiten. Dan gaan wij als provincie... gaan wij naar Brussel om te zeggen... we willen toch echt dat we ze gaan afschieten. Ja, we zagen nog beeld van de afgelopen dagen. Best wel bijzonder. In Weert was het, in Limburg. Een wolf die gewoon door de bebouwde kom loopt. Die loopt dus gewoon... als jij daar met je kind zit... Maar we hebben al 200 jaar geen aanval... Ik begrijp net dat er veel meer wolven komen. Nee, maar er is dan nergens in Europa een aanval van een wolf op een mens geweest. Ja. Dus hoe gevaarlijk is het? Bij diezelfde kinderspeelplaats lopen ook heel veel honden rond. Ja, en die honden bijten wel daadwerkelijk niet. Maar gaan we die dan ook hebben eigenaren. Die wolf heeft geen eigenaar. Dan gaat het alleen om het strafrecht. En dan gaat het niet om het gevaar. Nee, ben jij bang voor wolven? Ik heb niks met wolven. En ik snap echt werkelijk niet wat dat beest hier te zoeken heeft. Hij heeft hier altijd ook al gezeten. Maar toen leefden we nog in moerassen. En toen leefde hij niet met zijn 17 miljoen op een hectare. Maar onze natuur gaat hartstikke goed. Dus dat hoort ook allemaal weer een beetje bij elkaar. Nou, ik hoor net dat het niet goed gaat. Dat is een hele andere iedere keer. We hebben later in deze uitzending ook nog goed nieuws uit de natuur met Arjan. Maar het wordt wel spannend wat er gaat gebeuren, ook in Drenthe. En wat de gevolgen zullen zijn voor Maar dan maken we eigenlijk niet zorgen om dit te onderzoeken. Jij maakt je geen zorgen. Dat merken we. Frans, we hebben nog meer goed nieuws over André Haas.